Het is 9:10. De bus vertrekt om 3:15. Hamid gaat naar het station. Het is 9:15. Welkom bij Start to Dutch. Les 4. Hoe laat is het? Hoe laat begint de les? Hoe laat vertrekt de bus? Hoe laat vertrekt de trein? Ik neem vandaag de trein. Het is 9:00. Ik wandel naar het station. Excuseer, mag ik iets vragen? Ja, zeker. Hoe laat is het? Het is 9:15. Dank u. Goedemorgen. Goedemorgen. Hoe laat vertrekt de trein naar Antwerpen? De trein vertrekt om 9:30. Sorry, kunt u dat even herhalen, alstublieft? De trein vertrekt om 9:30. Dank u. Hoeveel kost een ticket? Een ticket kost 83 euro. Oké, 1 ticket, alstublieft. Betaalt u cash of met de kaart? Met de kaart. Beste reizigers, de trein naar Antwerpen vertrekt om 9:30. De trein vertrekt om 9:30. De trein arriveert om 11:15 in Antwerpen. De klok. Het is 9:00. Het is 9:05. Het is 9:05. Is dat correct? Dat is fout. We gebruiken hier het woord uur niet. Wij zeggen het woord uur alleen bij een tijd zonder minuten. Het is 9:10. Het is 9:15. Je mag ook zeggen, het is 9:15. Dat is ook correct. Het is 9:20. Het is 9:25.
Het is 9:30. Het is 10:25. Het is 9:20. Het is 9:15. Het is 10:10. Het is 5:10. Het is 10:00. Het is 20:08. Je kan ook zeggen: het is 9:10. Dat is hetzelfde, maar een beetje moeilijker. Het is 9:25. Je kan het ook wat moeilijker zeggen. Het is 9:05. Het is 10:00 's morgens. Het is 10:00. Het is 10:00 's avonds. Het is 22:00. Het is 10:15. Het is 10:15. Het is 10:30. Het is 22:30. 's nachts, 's morgens, 's middags, 's avonds. Van tot. Ik werk van 9:00 tot 5:00. Oefeningen. A, B of C. De trein arriveert om 7:50. B is correct. De trein arriveert om 7:50. De trein arriveert om 7:50. Om 7:50 's morgens. De les eindigt om 4:15. A, B of C. De les eindigt om 4:15. A is correct. De les eindigt om 16:15. De film begint om 7:30. A is correct. De film begint om 19:30, om 7:30 's avonds. De bus vertrekt om 2:15. De bus vertrekt om 2:15. C is correct. De trein vertrekt om 6:15. De trein vertrekt om 6:15 's avonds.
18:45. B is correct. Het vliegtuig vertrekt om 9:55. Het vliegtuig vertrekt om 9:55 's morgens. 10:05. A is correct. Hoe laat is het? Kun jij antwoorden? Ik wacht even. Hoe laat is het? Het is 4:15. Hoe laat is het? Het is 3:00. Hoe laat is het? Het is 19:30. Het is 7:30 's avonds. Hoe laat is het? Het is 9:45. Het is 9:15 's morgens. Hoe laat werk jij? Ik werk van 8:00 tot 3:15. Hoe laat is het nu bij jou? Is dat 's morgens, 's middags, 's avonds? Schrijf het in de comments. Grammatica. Structuur van de gewone zin en van de vraagzin. In een zin zijn er stukken. We noemen dat zinsdelen. Bijvoorbeeld, Tom werkt in Gent. Hier zien we 4 stukken. In elk stuk zie je 1 of meer woorden. Op het einde van elke zin staat er een leesteken. In deze zin is dat een punt. Welke stukken zijn er in een zin? In heel veel zinnen is het eerste stuk het subject. Wie of wat. In ons voorbeeld is Tom het subject. Het tweede stuk is het verbum. Dat is de actie. Wat doet het subject? Wat doet Tom? Hij werkt. Werkt is de actie, het verbum. In een hoofdzin staan het subject en het verbum bij elkaar. Ze zijn samen. In veel zinnen hebben we ook nog informatie. Waar werkt Tom? In Gent. Tom werkt in Gent. Is onze zin oké? Is deze zin correct? Bijna. Op het einde moet nog een leesteken. Tom werkt in Gent. Punt.
Deze zin is nu correct. Enkele voorbeelden. Els woont in Antwerpen. Welke stukken zien we in deze zin? Els is het subject. Woont is het verbum. Subject en verbum zijn samen. In Antwerpen is de info. En op het einde van de zin schrijven we nog een leesteken, een punt. Het boek kost 15 euro. Welke stukken zien we in deze zin? Het boek is subject. Kost is het verbum. Subject en verbum zijn samen. 15 euro is informatie. We plaatsen nog een leesteken, een punt. Tom werkt in Gent. Subject, verbum, info, leesteken. Dit is een gewone zin. Maar let op, we maken nu een vraag. Werkt Tom in Gent? Waar is het subject? Tom is het subject. Kijk naar de plaats van het subject. Het subject komt niet op plaats 1. Tom komt nu na het verbum, werkt. Daarna komt de info in Gent en het leesteken. Dat is hier een vraagteken. Dus in een vraagzin komt het subject na het verbum. In een gewone zin komt het subject op plaats 1 voor het verbum. In een vraagzin komt het verbum voor het subject. Ook in een vraag met een vraagwoord komt het subject na het verbum. Hoe lang werkt Tom in Gent? Tom komt na het verbum werkt. Els werkt in Brussel. Het boek kost 15 euro. Gewone zin, eerst subject, dan verbum. Werkt Els in Gent? Ja of nee? Els werkt in Gent. Ja-nee vraag. Hoeveel kost het boek? Het boek kost 15 euro. Vraag met vraagwoord. In vragen eerst het verbum en dan het subject. We maken nu samen enkele zinnen. Gaat naar het station Hamid. We maken een gewone zin, geen vraag. Wat is het eerste stuk? Hamid is het eerste stuk. Hamid is subject. Hij doet de actie. Welk stuk komt na Hamid? Gaat is
de actie, het verbum. Hamid gaat. Subject en verbum zijn altijd samen in een gewone zin. Naar het station info. Is onze zin nu klaar? Nee, we moeten nog een leesteken schrijven. Dit is een gewone zin, dit is geen vraag, dus op het einde van de zin schrijven we een punt. Nu is onze zin klaar. Hamid gaat naar het station. Andere zin. Goed, jouw computer werkt. We maken een vraag. Wat is het eerste stuk? Jouw computer is hier het subject. Hij doet iets, hij werkt. Maar in een vraagzin komt het verbum voor het subject. Werkt is dus het eerste stuk hier. Pas op, elke zin start met een hoofdletter. Dus we schrijven werkt met hoofdletter W. Verbum en subject zijn samen. Het laatste stukje is de info. Goed. Is onze vraagzin nu klaar? Nee, we moeten nog een leesteken schrijven. Dit is een vraag, dus we schrijven een vraagteken. Onze zin is klaar. Werkt jouw computer goed? We maken nu nog een oefening. Maak een gewone zin met arriveert om 12 uur de trein. De trein arriveert om 12 uur. Subject, verbum, info, punt. Maak een gewone zin met 89 euro. Het ticket kost. Het ticket kost 89 euro. Correct. Maak nu een vraag met jullie Nederlands studeren waarom. Waarom studeren jullie Nederlands? Dat is een goede vraagzin. Woorden. De klok. Het horloge. Het uur. Het vliegtuig. De trein. Het ticket. Het spoor. Het perron. Het loket. De bankkaart.
vertrekken. De trein vertrekt om 11 uur. Arriveren. De bus arriveert om 7 uur. Aankomen. De bus komt om 7 uur aan. Beginnen. De film begint om 8 uur. Eindigen. De les eindigt om 12:15. Uitspraak. Trein, klein. 5, ei. Pijl, meisje. Prijs, prei. Dank je voor het kijken en tot de volgende keer. Dag!